Dag dames en heren, een mooie zonsopkomst vanmorgen op veel plaatsen, maar er was ook al een kleine weersverandering te zien. Want met name in het midden en noorden hingen er al wat wolkenvelden, en die wolkenvelden breiden zich geleidelijk over het land uit. Waar we ook nog mee te maken hebben is het hoogwater. Met name in delen van Noord-Limburg, maar ook onder andere in Gelderland en Brabant staan veel uiterwaarden er zo bij. Veel water, maar de piek van het hoogste waterpeil is geleidelijk wel afgelopen. En de komende dagen zal het water gelukkig alleen maar verder gaan zakken. We hebben dus te maken met wolkenvelden vanuit het noordwesten, die breiden zich langzaam naar het zuiden uit. De meeste zon zien we vanmiddag in de zuidelijke helft, maar later zien we ook al nieuwe opklaringen vanuit de Noordzee over het land schuiven. En dat betekent dat de zon het best redelijk goed blijft doen van tijd tot tijd. Droge condities dus, geregeld zon vanmiddag en een temperatuur die best aangenaam is voor de tijd van het jaar met 21 tot 24 graden. Daarbij staat niet al te veel wind uit een noordelijke richting. Vanavond en vannacht klaart het in de zuidelijke helft verder op. Daar kan plaatselijk ook mist ontstaan en het wordt fris met op de koudste plaatsen zo'n 8 of 9 graden. In het noorden is meer bewolking aanwezig en dat geldt ook voor morgen. De meeste wolkenvelden in het noorden en noordoosten van het land blijft wel op de meeste plaatsen droog verder naar het zuidwesten, meer ruimte voor de zon en daar ook de hoogste temperaturen van 23 of 24 graden. Opnieuw staat er niet al te veel wind uit een noordelijke richting. De dagen daarna wordt het overal warmer, vooral vanaf donderdag en vrijdag krijgen we te maken met zomerse temperaturen. In het binnenland is vrijdag en zaterdag zelfs lokaal wel 28 graden mogelijk. Later op zaterdag, maar vooral zondag zien we de wisselvalligheid wel toenemen. Er gaan dan regen en onweersbuien vallen, dat geldt ook voor de dagen daarna. En vanaf zondag gaat de temperatuur geleidelijk weer wat omlaag. Ik wens u een mooie dag.